Oké. Okay. Dat geluidje was, opname is gestart en ik zit dus in een Google Meet en ik ben mezelf aan het opnemen. Hoe heb ik dat gedaan? Ik ga het even tonen via presentatie. Ja, dus je kunt zo dadelijk mijn scherm zien. Het is heel eenvoudig. Het is nog maar iets wat ik net ingesteld heb voor alle leerkrachten. En dat is, je klikt op de bolletjes aan de zijkant hier. Hè. Dus je hebt telefoontje, micro enzovoort enzovoort. En dan die bolletjes. En dan hier bovenaan heb je opname stoppen. Of als ik al bezig ben. Of opname starten natuurlijk als je wil beginnen. That's it. En dan start die. En wat ik nu wil proberen is eigenlijk nog een stapje verder gaan. En ik wil eigenlijk nog iets anders testen. Namelijk, ik wil graag met een smartphone ook aanmelden in deze meet. En dan proberen om een bord of wat dan ook te filmen. Nu, het probleem is, ik heb het daarnet al eens geprobeerd, dat de smartphone ook een micro heeft en dat ik hier ook een micro staan heb voor mijn laptop. Dus dat je mij dubbel gaat horen. Dus ik ga nu even proberen eerst met het geluid hier af te zetten. Voordat ik dat doe, nog één iets. Als ik vanop mijn smartphone vraag om deel te nemen aan de sessie, ik ga het proberen te laten zien, krijg ik de vraag: pas op, het wordt gefilmd, ben je zeker dat je wilt deelnemen? En dan heb je nog de keuze verlaten of nu deelnemen. Hè? Maar dus in dit geval wil ik dat. Voilà, dat was de echo, mijn excuses. En ik zal mijn micro hier ook afzetten op mijn scherm. Dus nu hoor je mij enkel via de GSM. Ik ga ook het gezichtje van mijn smartphone. Vastzetten. Zo. En nu hoop ik dat het allemaal werkt. Als ik die in Landscape draai. Draai dus in Landscape. Dank u. Ja. Dan zie je mij in Landscape normaal gezien. Oké. En dan nu, als ik op mijn smartphone op de puntjes, eerst in het scherm klik en dan de puntjes rechtsboven, dan kan ik de camera wisselen. En dan kan ik dus eigenlijk een ander beeld geven. Namelijk het beeld hier. Dit is het bord, zo gezegd, of dus nu een tekening van mijn dochter. En dat wordt ondertussen dus geprojecteerd hier op het scherm. Ook een cool beeld dit. Ja. En dus je hoort mij nog altijd, dus ik ben aan het schrijven, ik ben de uitleg aan het doen voor de leerling. En ondertussen ziet hij dus dit. En kan ik het eventueel dus ook opnemen? Dus die opname en deze manier van werken kun je eigenlijk los van elkaar zien. Je kunt ook gewoon je smartphone als een extra gebruiker in je meeting zetten. Ik zal hem hier ondertussen afmelden. Ja, dus je kunt ook je smartphone als een extra gebruiker toevoegen zonder opname. Maar dus die twee mogelijkheden zijn er. Dus je kunt een les opnemen, dat is één. Je kunt je smartphone gebruiken als extra gebruiker, waardoor dat je een beeld kunt tonen van het bord of zo. Dat is een ander. En je kunt natuurlijk de twee combineren. Have fun. Ik zal de opname stoppen. Tot de volgende keer. Ja, ik keer even nog terug. Ik wil gewoon nog even tonen. Als je dus hebt opgenomen, duurt het wel ongeveer een 5 tot 10 minuten voordat je een mail krijgt van Google. En dan kun je je opnames dus via de mail sowieso bekijken. Maar je kunt ze ook altijd terugvinden in je Drive. Ofwel heb je al Google Drive File Stream en dan vind je het daar. Mijn Drive en dan Meet Recordings. En dus dit zijn hier mijn twee opnames van daarnet. Goed. Allee, tot de volgende.